So darling, if you're weary, lay your head up on my chest. We'll take what we can carry, and we'll leave the rest. Hoe heet je en waar kom je vandaan? Ik heet Lotte en ik woon ook in Groeden. En wat doe jij hier op het festival? Ik lak nagels van de mensen die dat graag willen. Heb je dat al vaker gedaan? Gisteren heb ik ook nog nagels gelakt, maar normaal doe ik niet zoveel nagellakken bij andere mensen. Alleen bij jezelf? Ja, alleen bij mezelf of bij mijn zusje. En hou je van kleurtjes? Ja, maar niet echt van die roze kleurtjes. Dat vind ik niet zo mooi. Maar ik zie wel dat je een heleboel verschillende kleurtjes gebruikt. Ja, we gebruiken wel heel veel verschillende kleurtjes voor de mensen die wel een roze kleur of andere kleurtjes willen. Dus dat is dan voor de andere mensen. Heb je al veel klanten gehad? Ja, we hebben er al best veel gehad, ja. Ook veel mensen die naar de wc gingen, die wouden ook wel hun nagels lakken. Hallo, wie bent u? Ik ben de toiletjuffrouw van het Goede Festival. En bent u alleen toiletjuffrouw of kunt u nog meer? Op dit moment, deze dag, heb ik dit meisje geassisteerd met nageltjes lakken. Maar ik zing ook liedjes voor de mensen die dat willen. Geef ik een kleine serenade. Oh, nou dat wil ik wel eens horen. Wil je dat wel eens horen? Oh jee. Eens even kijken hoor. Moet ik wel eens even kijken wat een mooi liedje is. Ik heb verschillende liedjes uit dat boek. Nou ja, oh jee, nou word ik nog zenuwachtig ook. Ja, straks had ik gezongen, nou dat is misschien wel van Herman van Veen. Kent u dat? Ja. Suzanne? Ja, dat is mooi. En je wilt wel met haar meegaan, samen naar de overkant. En je moet haar wel vertrouwen, want ze houdt al jouw gedachten in haar hand. Suzanne neemt je mee naar een bank aan het water. 1000 schepen gaan voorbij en toch wordt het maar niet later. En je weet dat ze fijn gek is, want daarom zit je naast haar. En je geeft ze pepermuntjes, want ze geeft je graag iets tastbaars. En net als je wel gaat zeggen, ik kan jou geen liefde geven, komt heel de stad tot leven. En hoor je meeuwen schreeuwen, je hebt steeds van haar gehouden. Heel mooi. Waarom zit u speciaal vandaag hier? Dat is voor het Goede Festival. We proberen dan met de inkomsten van de toilet ook nog een beetje geld bij elkaar te sprokkelen om het festival te sponsoren. Dus vandaar. Vindt u het leuk om te doen? Ja, heerlijk. Het is altijd leuk om met de mensen een beetje te praten en grapjes te maken. En zo gaat de dag heel snel voorbij.